Op dit moment zijn we niet alleen maar, we weten dat zaalvoetbal een moeilijke sport is voor mensen die veldvoetballen. Die hebben dan nog eens een handje van het zeggen dat het goed voor is. De laatste weken zit ik in onderhandelingen met onder andere de Belgische topclubs van Anderlecht en Standard Luik. Ik ben laatst in Engeland geweest bij de Arsenal, Manchester United, Everton, maar ook in Nederland bij Ajax, PSV en Feyenoord. En alle clubs besluiten op dit moment om met hun jongste jeugd, dus dat is zeker de onderbouw, te gaan spelen in de zaal. Dus het is nu bijna zeker. Ajax gaat starten in de competitie aankomende september met hun jongste jeugd. Maar zij willen ook wel met hun oudste jeugd sommige dingen in de zaal gaan. Dus dat is alleen maar een goed teken. En UEFA is van mening zelfs dat zaalvoetbal voor vrouwen soms een stapje beter is als het veldvoetbal. Door de fysieke krachten, zeg maar, de korte afstanden nog wel zijn. Maar ik denk dat vrouwenvoetbal, als je kijkt naar Telstar en Ajax, naar heel veel meiden in het verleden bij ons in de zaal hebben gespeeld. En dat zullen we nog steeds zien. Ik wens de vereniging heel veel succes. De meiden natuurlijk heel veel plezier, want het gaat het ook om. Vaak de bal hebben, lekker heen en weer rennen. En als het dan nog steeds beter gaat, dan kunnen we misschien ooit aanmerken voor een oranje shirt. Dus veel succes allemaal. We gaan nu de afspraak doen. We hebben een hele